Goedenavond, dit is Zeeland Nu. De komende minuten praat je bij over het laatste Zeeuwse nieuws. Voor de tweede keer in 8 dagen tijd is er in Antwerpen olie in de Schelde terechtgekomen. Dat komt omdat er afgelopen nacht een binnenvaartschip is gezonken. Hoeveel olie er is gelekt en wat de gevolgen voor Zeeland zijn, is nog onduidelijk. Een gespecialiseerd schip probeert het goedje op te ruimen. Ging het vorige week om ruwe olie, nu gaat het om diesel. Dat is lichter en blijft op de oppervlakte. Vandaag was de aftrap van de eerste Zero Waste Week in Zeeland. Dat gebeurde met een fietstocht door de gemeente Rijmerswaal. We staan nu bij de landwinkel De Plantage, daar kan je afvalvrij boodschappen doen. We bezoeken de ZRD, dus de Milieustraat. Daar gaan we eens kijken, hoe scheid je afval op een leuke manier. We bezoeken een kringloopwinkel en een chocolatier. Dus er zijn eigenlijk op heel veel plekken kan je oftewel verpakkingsvrij boodschappen doen of hergebruik. De gids gaf bij de tussenstops allerlei tips over hoe je producten kunt hergebruiken. Dat je voor 70 cent, voor een kwartje zelfs, 25 cent, 4,5 liter wasmiddel kan maken met Marseillezeep. Nou, daar ben ik wel verbaasd over dat dat zo goedkoop kan. Deze deelnemers zijn al behoorlijk bewust bezig met het verminderen van afval. Verpakkingsvrij proberen we te doen, hè? Brooddoos, flesje, herbruikbare koffiefilter zal ik maar zeggen. Ja, allemaal die kleine dingetjes. Ja. Herbruikbare deo heb ik en ik neem altijd mijn brood mee naar school in een bak, niet in een zakje of zo. De hele week worden activiteiten georganiseerd in Goes, Tolen, Rijmerswaal, Borselen, Capelle en Noord-Beveland. Om afval te verminderen en verspilling tegen te gaan. Het is vandaag feest in de platenzaak, want het is Record Store Day. In 6 Zeeuwse vinylwinkels zijn er daarom optredens tussen de platenbakken. Zo ook hier in Groede. De zwarte plaat met zijn diepe groeven is bezig aan een duidelijke opmars. Van jong naar oud, van 10 jaar oud, die echt al hun zakgeld uitgeven aan platen, tot mensen van boven de 70 die ooit hun platen allemaal hebben weggedaan en nu bij ons hun platen weer komen terugkopen. Henk is een van die liefhebbers. Hij begon een paar jaar geleden met het verzamelen van vinyl. Record Store Day viert hij daarom zeker mee. Op deze dag komen er best wel weer leuke singles en LP's uit die nog nooit zijn uitgebracht of opnieuw worden uitgebracht. En een mooie gelegenheid om deze weer in je bezit te krijgen. Wie denkt dat die ouderwetse platen met hun fijne groeven vooral stof liggen te vangen bij nostalgische 50ers, die heeft het mis. In Nederland zijn het juist de jongeren die massaal naar de draaitafel grijpen. Ook in Zeeland. Heel veel jongeren die willen heel graag dat tikje en dat krasje. Dat is voor mij iets heel nieuws. Hè? Dus wat we hier zien is dat met name de gebruikte platen voor jongeren het heel veel beter doen dan de nieuwe platen. Record Store Day laat zien dat de zwarte plaat weer helemaal meedraait. Wat begon in het tuinhuis achter zijn woning groeide voor Jan de Muink uit tot een succesvolle bakkerij in het hart van Kruiningen. Wij wilden bakworkshops gaan geven. En toen dachten we, wat heb je daarvoor nodig? We hebben een redelijke tuin in Capelle, dus toen dachten we, waarom in onze achtertuin, waarom zetten wij niet gewoon gezellig een soort grote veranda/tuinhuis neer? Met keukentje en gezellig iets om te zitten en zo gezegd, zo gedaan. De workshops sloegen aan en wat bedoeld was als iets voor 1 dag per week, liep al snel uit de hand. Toen was de optie of er helemaal voor gaan, of zeggen tegen mensen, je bent volgend jaar pas aan de beurt. Dus toen hebben we toch besloten dat hij zijn baan op heeft gezegd. Ze gingen op zoek naar een geschikte ruimte en kwamen uiteindelijk in Kruiningen terecht. Maar toen waren we dus hier aan het klussen. Ja. En toen kwamen er mensen door de ramen kijken van, en dan een praatje, de bakker gaat open. Nee, zeiden wij, de bakker gaat niet open. We gaan workshop geven, bakmixen verkopen. Maar geen winkel. Maar we missen een winkel, dat zou je toch niet doen. En dus toen heeft Jan gezegd, weet je wat, we geven de kans. Lukt het niet, stoppen we er weer mee. We zijn begonnen met 2 dagen in de week, de donderdag en de zaterdag. En toen hebben we eigenlijk ook naar het dorp gezegd, weet je, wij gaan proberen om lekkere spullen te bakken. Als jullie nu met z'n allen naar de bakker komen. En toen zijn we begonnen. Jan ziet het bakken ook nog steeds als zijn grote hobby. Maar ook zeker werken en zeker tijdens deze dagen is het echt heftig. Ja. Feestdagen, dan is het echt druk. Maar het blijft wel leuk.
Voetbalclub Hoek heeft in Amsterdam een 5-1 overwinning geboekt op AFC. Mede dankzij een voortreffelijke eerste helft wint Hoek. Dit is de openingsgoal van Dinsula. Clubtopscorer maakt zijn 16e van het seizoen. Hier staat het inmiddels 0-2 en dit is Silvio Hagen. Die tekent voor de derde, geplaatst balletje. Binnenkant paal uiteindelijk binnen. De ruststand is dan 0-4. Hier een hoekschop van AFC. Binnengekopt door Noach Schenkman. Dat betekent dat de Amsterdammers dus op weg zijn naar misschien wel een ommekeer. Maar die wordt voorkomen hier door Finn Murren. Want voordat de Amsterdammers er geloof in krijgen, redt hij hier fantastisch. En in de slotfase maakt Hoek er nog één bij. Wint het dus met 5-1 en blijft het in de race voor de titel in de tweede divisie. Wordt de wedstrijd beëindigd. We hadden vandaag te maken met veel bewolking door de passage van een koufront. En de bewolking was daarbij ook af en toe dik genoeg voor wat regen. En pas halverwege de middag werd het droger vanuit het westen met enkele opklaringen. Vanavond en vannacht zijn er opklaringen. Het is rustig met een zwakke tot soms matige zuidwestenwind. En de minimumtemperaturen komen te liggen tussen 6 en 9 graden. Morgen wordt het ongeveer 13 graden en we krijgen opnieuw te maken met een aantal buien. Wellicht ook een enkele met wat korrelhagel. En ook maandag verloopt wat dat betreft vergelijkbaar. We zien daarbij trouwens ook dat er steeds wat koelere lucht binnenkomt stromen. Want vanaf maandag en dinsdag hebben we te maken met een noordwest tot noordoostenwind. Vanaf dinsdag wordt het dan wel weer droog en zien we vaker de zon. En later in de week lopen de temperaturen ook weer op naar zo'n 14 à 15 graden. En tot zover. Het laatste nieuws is natuurlijk ook online bij ons terug te vinden in de app of omroepzeeland.nl. En mocht je van de week nou niet alles hebben meegekregen, straks ben ik nog bij je terug met Zeeland de Week, met een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. Graag tot zo.